Vrienden, ik... is mij wat gebeurd, zeg. Ojojojojoj. Ja. Kijk, ik gun mezelf maar 2 domme momenten per maand. Hè? Ja, meer mag ik er niet hebben. En daarbovenop mag ik maar 2 pijnlijke momenten per jaar hebben. Dat is alles. Ja. En nou heb ik dus in januari... heb ik mijn eerste pijnlijke moment al verbruikt, vrienden. In onze serie Ongemakkelijk. Wat mij gebeurt, zeg. Ik kom hier in het plaatselijke wijnbarretje, kom ik binnen. Want wat zie ik hier de hele dag hier voorbij rijden, vlak bij mij. Daar rijdt de Jumbo-ploeg steeds voorbij. Fietsen en trainen en dit en dat. Weet je al? Toch veel meer ontzag gekregen ik voor het wielrennen. Want die gasten, die werken echt keihard elke dag op de fiets. Nou, maar wat zit er in het barretje zitten dus 2 mensen van de Jumbo's. Nou, ik volg het wielrennen niet zo erg. Nee, eerlijk is eerlijk. En ik zie eentje waarvan ik zeker weet, is geen wielrenner. Dus ik zeg, nou ja, jij bent begeleider, ploegleider, weet ik veel wat. Of fysio. En er zat er nog een. Ik zeg, oh, en ik zeg, nou, ben jij ook begeleider? Nee, ik ben een wielrenner, zegt hij. Goed, ik nog, oké, jij is wielrenner. Nee, ben je dan een knecht of zo? Zei ik nog, om het nog een beetje erger te maken. Nee, ik ben geen knecht. Nee hoor, nee, ik doe lekker mee. Oh, je doet lekker mee. Oh, hoe heet je dan? Ja, ongemakkelijk vrienden, voel je hem? Oh. Wilco Kelderman, zegt hij. Ik ben Wilco Kelderman. Ging nog geen bel bij mij rinkelen. Ik dacht nog niks. Ik zeg, en? Fiets je lekker mee? Doe je... Oh, vrienden. Ben ik het later allemaal gaan opzoeken? Wilco Kelderman. Sorry Wilco, ja, nu alvast, sorry. En ook voor al zijn fans en zijn familie en weet ik veel. Excuus, door het stof. Oh, pijnlijk. Wilco Kelderman, die is, geloof ik, 3e geworden in de Giro. Ja, en 5e geworden in de Tour de France. 4e geworden. Ja, in de Vuelta. En ik zeg, ben je een wielrenner? Of ben je een knecht of zo? Vrienden. Nou, ik ben inderdaad, mijn eerste pijnlijke moment ben ik voorbij. Het wordt een zwaar jaar hoor. Ja. Nogmaals, sorry aan iedereen van Jumbo. En sorry aan Wilco.